Welkom Stier, het is de maand van januari en in deze maand, we gaan even kijken wat komt op voor juli. Dus we zien, je voelt verdriet, maar ik zie geduld moet je wel hebben. Als je hebt geduld, dan komt some sort of a positive alignment of energy in je leven. A problematic situatie, some sort of a problematic contractual agreement that jullie hadden, komt nou tot een eind, oké? Spirituality is here, en ik zie self-esteem, problematic situatie met self-esteem komt even terug, waar sommige van jullie op zoek naar je self-esteem, oké? Sommige van jullie hebben je power, je kracht gegeven aan iemand anders. Dus we hebben oranje, en dat is good. We hebben geel, en we have groen, gratitude, and the gratitude comes with some sort of a successful momentum. Self-esteem is about de genezing van de ziel. En je neemt je kracht terug van iemand. En dat is best wel goed. Nou, we gaan even kijken. Eerste, we hebben 4 weken. Eerste week is vuur, tweede week is vuur. Derde week is vuur en de laatste week is lucht, de energie van de magie. 2 first weken zijn aarde energies en 2 laatste weken zijn lucht energie. Je bent een stier. 2 eerste week is best wel goed. Dus, dames en heren, there is some sort of a problematic situatie in de eerste week. De energie van de duivel is in de eerste week. Nou, met de energie van de duivel in de eerste week, het had mee te maken met een heleboel geld dat was genomen onder valse benodigdheid. En mensen komen achter dat een groep van mensen had gecollaboreerd en hebben verdiend een heleboel geld onder valse benodigdheid. Nou, Stier, ik ken een situatie waar het heeft mee te maken met jouw idea, jouw creativity, dat je Stier heeft jouw ideeën gebruikt en hebben een heleboel geld verdiend. Mensen nou is nou van op de hoogte en breng een eind hier aan. En het is een situatie waar ik denk dat meer mensen moeten gaan stevig in de schoenen staan over mensen dat doen copyright on de dingen. Help komt voor een scorpion. En ik zie dat meestal van jullie gaat een scorpion beschermd. Ik ken een situatie op de workfloor. Of een scorpion, je gaat even recognize dat mensen heeft een scorpion, een jong scorpion iets gedaan dat was niet door de boek. Ik zie dat jullie stier en een jong scorpion worden bevrienden in deze eerste weken. Het is alsof jullie 2 vinden elkaar, oké? En dat is best wel goed. Sommige van jullie willen een carrière gaan doen met personal. Je wil je carrière gaan veranderen en je wil connecten. Ik kreeg in een ander land, probeer even contact met jou te nemen, maar deze persoon heeft geen goede bedoeling. Sommige van jullie stier gaat recognize dat deze persoon komt samen naar jou toe door een spiritual career. Dus misschien heb je een life coach of zo. Je gaat echt recognize dat deze crave is niet goed bezig, oké? Nee. Oké, deze crave wil some sort of a zaken of zo met jou doen, stier. Nee, niet doen. Nee, niet doen, oké? En je house stier is zeer goed. Stier, je had problematische situatie als je was getrouwd of in een relatie met een boodschatter en een Leo. Deze probleem is over. Zoals een boodschatter en een Leo gebruiken jullie stier om some sort of a contractual agreement te doen. En nou, je krijgt hulp om the contractual agreement to cancel vanwege doordat je recognize dat deze persoon heeft geliegen en bedrieger en je komt in problemen en mensen gaan je helpen om deze contractual agreement te beëindigen, oké? Dan zien wij een happy eind met een situatie dat sommige van jullie verlaten je werk, je bent gestart op een nieuwe baan en je gaat een situatie beëindigen. Ik ken
Werk. Ja, ik ken een situatie wat je hebt met werk en werkgever, werknemer conflict. Het is nou over en je bent blij dat het is nou over. Omdat het zit niet lekker in je keel. Oké? Je bent blij dat het is over. Je bent zoiets als, wauw, nooit meer. You have karma met je ouders. Karma met een oude koppel. Karma met een ram koppel. En een tower moment is hier voor deze koppel. Mensen recognize dat deze ram heeft gelikken en bedrikken. Het is een ram koppel. En het was groot karma dat jullie stier hebben met deze koppel. En je behind want deze koppel komt terug om even... hey, je bent zoiets als nee. Nee, ik vind het goed. Karma met je ouders moet je best wel gaan oplossen, oké? Omdat er is karma. Oké, de karma tussen u en je ouders is over. De karma tussen u en een Ram-Leo boodschappenkoppel is over. Geen nieuwe start voor deze mensen. Je besluit, nee, ik wil jullie niet meer in mijn leven. Nee. Dus problematische situatie dat je vader of moeder of een koppel heeft gebroken in je leven. En je bent zoiets als, nee, ik wil niks meer met jullie mee te maken. In the house of individuality, je succesvol overkomt een tweeling oude vrouw. Een tweeling oude vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Voor sommigen van jullie is een oude vrouw in de omgeving heeft iets tegen jou gedaan dat was niet door de boek. Je wordt zeer succesvol over deze persoon. Huge success is hier voor jullie. Omdat deze persoon heeft creëerd problematic situaties. So ik could een docenten of een leraar. Weet je, dat soort van ding. Completion to a problematic situatie is now here. Jullie zijn blij dat this is now over. Je wordt zo succesvol. Je gaat echt dansen. Omdat this is a happy completion of a problematic situatie dat jullie hebben gedragen voor een heel lange tijd. And now... it is so it says, yay, ik ben blij. Weet je, de 10 van Bochel is completion. Een eind. En je bent succesvol. Je bent zo blij dat deze situatie is nou behind us. Dan we zien in de huis met een groep van mensen. Sommige van jullie gaat naar de casino. Je gaat een heleboel geld verloren. Sommige van jullie gaat even klokken en je gaat een heleboel geld verloren. En daar is... je moet leren financial discipline, oké? En zoals je bent niet disciplined genoeg met je geld. Je gaat even krokken, even spelletje, even... En dat is het. Ik zie het op televisie. En ik weet niet, hoe kan je reclame maken over klokken? Dat mag niet. Als je wil naar de casino, ga naar de casino. Maar ja, daar komen jullie stier nou in een heleboel financial problemen. Door krokken, oké? Nou, een problematische situatie dat is gebeurd. Nou, mensen hebben achtergekomen en ik zie succes voor jullie stier with a family issue dat was on the hand. Dus jullie stier kom over en krijgt een succesvolle uitkomst. Omdat in je family of in the house of family... creëer some sort of oneerlijkheid en je wordt succesvol overgekomen deze problematische situatie wat deze kreef heeft gedaan. En het is zo, het says, u hebt zo stevig op gestaan tegen een kreef en zijn familie over een zeer deceptive play dat ze hebben gedaan. Communicatie is clear. Omdat jullie recognize that there was some sort of a diefstal that was gepleegd tegen een scorpion. En ik zie communicatie tussen u en deze scorpion. Communicatie tussen u over een scorpion lever je op heel veel. Omdat nou de rechter recognize dat mensen hadden corruptie. En een tweelingman
have de informatie van een Scorpion gebruiken. Gestolen de data en informatie van een Scorpion. En now, jullie stier is nou op te komen. En je probeert balance, je probeert een nieuw start aan deze Scorpion te geven, oké? Omdat mensen is nou van op de hoogte wat is en het gebeurt bij een Scorpion en de zeer deceptiveness. Now, in the house of karma, you have karma with iemand met geld. En het heeft mee te maken met een Leo, een stier, en onder stier, een Leo. Yeah, a STIER, a Scorpion, and a waterman mensen. Some sort of a problematic situatie. Omdat mens is nou van op de hoogte dat de mens dat ik heb net geroepen, een vis gaat even aan jou vertellen that there was some sort of a fraud that was created. En het heeft mee te maken met een heleboel geld. Omdat a Leo, a stier, of a waterman have some sort of a contractual agreement gecreëerd en have heleboel geld verdiend onder valse benodigheid. En this is a karmatic situatie. Omdat deze fraud, that was the fish, the cat is a fraud. En het heeft mee te maken met heleboel geld. And it's so it says, and Scorpion was opgelikt, heleboel geld, of gefraudeerd, of jullie stier was gefraudeerd, heleboel geld, and a family have it gedaan. Dus this fraud is that iemand have some sort of a contractual agreement gecreëerd en have heleboel geld verdiend. En het heeft mee te maken met een Aries voor sommige van jullie, een Leo voor sommige van jullie, een Scorpion voor sommige van jullie. And a waterman voor sommige van jullie dat creëert some sort of a contractual agreement on the valse benodigheid en hebben een heleboel geld gekregen en het komt best wel uit. Dus de muziek zit te spelen en de muziek zit te spelen omdat there was heleboel logens en deceptiveness en fraud that was gepleegd. En het heeft iets mee te maken met Pisces. Oké, a Pisces, als een vismensen, gaat even aan jou vertellen wat is gebeurd. En wie is connected met deze problematic situatie, oké? Dus dames en heren, wat een maand. Schrijf je nummer op, 88 abundantie en 83 communicatie. Dat is de meest belangrijke situatie. In je huis is daar liefde. Dus de meest belangrijke situatie is creëer een financial abundance voor jezelf en communicatie dadelijk naar mensen, zodra mensen weten wat hier speelt, oké? En heel veel van jullie, de communicatie zit in contractual, quote contractual termijn. Individualiteit is in de social media, dat soort of ding, omdat je laten zien wie je bent, je weet je met je tweets en dat soort of ding. Abundance zit in je eerste huis en het is zo, het says jullie stier have iets gecreëerd, maar een ram hebben je ideeën gestolen, een heleboel geld en verdiend daarover. Een problematic situatie. In je eigen huis heb je liefde. En de liefde is krachtig. En het is een nieuw start in de liefde dat komt op voor heleboel van jullie stiermensen. En dit is best wel goed. Sommige van jullie behind some sort of a relatie of samenwonen met een maag. En het wordt een happy eindig. Oké, omdat het is zoiets als deze maag. Oké. It's so it says it's a karmatic relatie that you was in met deze maag en je behind it, okay? So karma is behind ook met een mark mensen in je leven. Wauw. Dames en heren, niet vergeten, delen en kom even terug, kijk eens wat komt op voor jullie. Het is een krachtige maand, ik voel de energie is goed en ik wens jullie een fijne
maand. En niet vergeten, kijk iedere week. Het werkt met de weeklijkse lezing en wat komt op in de week van de maand. Ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.